Komt er een nieuw evenement op carnavalsdinsdag. De Groete Gulpener Vastelovensfinale was de afgelopen 22 jaar een vaste waarde op de carnavalskalender. De afsluiting van de Limburgse Vastelovend. Maar de organisatie stopt ermee. Of dat ook het definitieve einde betekent is onzeker. Inmiddels hebben zich een aantal partijen gemeld om de organisatie over te nemen. Ik vind het echt verschrikkelijk als het evenement zou verdwijnen. Het is een geweldig mooi evenement. Bijna cultureel erfgoed van Gulpen. Maar het einde van de Vastelovensfinale in Gulpen lijkt dan toch in zicht. Omdat de organisatie het te veel vindt worden. Oplopende kosten, toenemende regeldruk vanuit de overheid. En dat soort elementen zorgen ervoor dat een organisatie dit gewoon heel moeilijk wordt gemaakt. En dat de verantwoordelijkheid die door Bicum voor bestuursleden, vrijwilligers, die loopt dan te hoog op. Ja, het is gewoon het hart van Gulpen qua carnaval brengt dat gewoon een gigantische sfeer. En het is heel jammer dat ze gaan stoppen. Belangrijker, laat ik zeggen, als horecavrouw belangrijker dan dat dat een hele goede dag omzet technisch natuurlijk is voor de horeca hier in Gulpen, vind ik dat dit evenement behouden moet blijven voor alle carnavalisten deze fantastische sfeer. Als iemand anders dat graag zou willen doen, heel graag bel me en ik kan kijken wie voor weer verder komen. Dat is absoluut geen probleem.